Dames en heren, we gaan nu kijken naar een small team uitkomende de jeugd 3 basis van Concordia Wansum. Dat bestaat uit Fabienne Kremers, Manoa Broeren, Danique Jansen, Cynthia Jansen, Melanie Jansen, Anne Wijnhoven, Denise Verberg en Aisha Linkskens. We kijken naar het small team van Concordia Wansum. Dames, dankjewel.